Hoi allemaal, vandaag ga ik een dagje meelopen met Manon. Zij doet regelmatig leuke dingen met mensen met een beperking. Ik ben heel benieuwd wat we gaan doen en hoe de dag eruit ziet. Dus laten we gaan. Hoi. Hoi. Ik ben Stella. Ik ben Manon. Wat gaan we doen vandaag? We gaan vandaag een dagje weg met Annelore. Oké, en hoe gaat de dag er een beetje uitzien? We gaan dadelijk eerst een stukje met haar wandelen. En als we daarmee klaar zijn, sluiten we af met een lunch bij een restaurant. Wat voor beperkingen heeft Annelore? Annelore is doof. Ze heeft autisme en ze is verstandelijk. Ze heeft een verstandelijke beperking. Hoeveel moeite kost het voor jou om dit dan, ja, dus één keer de twee weken bijvoorbeeld te doen? Ja, voor mij niet zoveel, omdat ik het, ja, dus dit doe ik gewoon super graag. Dit is het liefste wat ik doe met die mensen omgaan. En ik voel me hier, ja, ik voel me fijn bij hun en. Ja, dit is voor mij normaal om eigenlijk te doen voor iemand die het net wat harder nodig heeft. Ik voel me daar super fijn mee om te doen, dus voor mij kost het eigenlijk geen moeite. En vind je het dan nooit lastig dat iemand die bijvoorbeeld doof is niet op jou kan reageren? Ik heb daar geen moeite mee. Ik vind het gewoon een stukje gevoel komt erbij spelen. En het gevoel van, oh, dit vinden ze leuk. En daar kan ik dan juist van genieten. Van, ja, dat hun het zo leuk vinden om iets te gaan doen. Als ik zo met haar bezig ben, dan vindt ze het wel fijn om even ertussenuit te gaan. En dat merk ik gewoon met haar, ja, hoe ze doet en hoe ze kijkt. Wat zou je dan tegen andere jongeren willen zeggen die eigenlijk ook wel denken van, nou, dit lijkt me ook leuk, maar die niet zo goed weten hoe ze dat dan moeten aanpakken? Ik zou mailen naar degene waar ze bij moeten zijn. En voel je dan ook gewoon vrolijker als je hier bent? Ja, ik ben altijd heel graag ben ik hier op Kentalis. Ik ben blij als ik hier ben. Ik voel me gewoon fijn als ik hier ben. En, ja, het is gewoon echt een fijn plekje om te zijn gewoon. Zo makkelijk is het dus om iemand een leuke dag te bezorgen. Wil jij nou ook impact maken voor iets wat jij belangrijk vindt? Meld je dan even aan op onze website en start je eigen challenge. En misschien kom ik de volgende keer langs bij jou. Doeg!